Ja? Ja. Oh, lekker. Heb je? Ja, goed doen hè. Wacht even, ik zet me meteen tegen die... Nou. Afschieten. Ja. Oh, ik moet niet zo... Nee, maar zo, dus. Dit is... Hou die ballen wel even... Kom maar. Wil je het snel met peper? Oh, dat hoor je. Ja, doe maar. Nou kom, ja, alleen kan nog maar niet. Geef maar een hand. Ja, maar Kom maar, kom. Kom maar. Kijk maar open. Ja, die komt op de bal gaan liggen. Oh, zo. ja, daarom hou ik die